Goedenavond. Ik neem u met terug naar eind jaren 80, begin jaren 90. We gingen toen op reis naar Zuid-Frankrijk, ik en mijn ouders en mijn zussen. En we hadden een enorme bus, verhuurd, verlengd, ongeveer een ding van 4 meter. Daarachter nog een caravan en dat gewoon allemaal vol met spullen die we metnamen. In de buurt stonden we ook bekend als Circus Cognard. Circus Cognard. Frisch, de ochtend loog. We hebben slecht en kort geslapen, toch stond voor nu al op. Brood en een tastier. Door nog snel alles ingeladen, verpaste zelf nog juist erbij. Vuur, zitten pap en mam. Ik tussen zussen en de koelbox op de achterbank. Mam, duurt het nog lang? Zijn vooral bijna door vroeg één zus aan het einde van ons stroot. Circus Cognard kunt voorbij. Ze rieën richting zuiden door een zier van Franse korenvelden. Uit de boksen klinkt muziek. Op een cassettebandje zingt Jonathan Richman met een mit. Ze gunt vuur en kieken neemt niet om. Alles wat er nodig is, zit in deze bus. Pap zit aan het stuur. Deze bus met caravan erachter is te lang. Hij holt maar 80, is dat legaal? Dat is egaal. Pap had vakantie, hij geeft gas en kijkt met één oog op de kaart. Ik sloop eens aan de grens. Daar word ik wakker door de geur van koffie uit een thermoskan. Die man, hij maakt gemak. Met melk en suiker al erin, hij weet aan elke dag zo slum. Circus Cognard kunt voorbij. Ze rieën richting zuiden door een zier van Franse korenvelden. Uit de boksen klinkt muziek. Op een cassettebandje zingt Jonathan Richman met een mit. Ze gunt vuur en ze kieken neemt niet om. Alles wat er nodig is, zit in deze bus. Snorkel, strandbaan, stretcher, klapstil, luchtbed, tafel, gasfles, vuurtent, luifel, disselbak, koelkast, vuurnet, bergzo'n, spielgoed, hangmat, zwembroek, handen, kano, rolstoel, koffers, kleier en een oplosboot, literflesje, zonnebrandcrème in een Walkman en een iglo-tent, closetpapier, niet roos maar wit en pottenpindakies, want dat hebben ze dan niet. Circus Cognard kunt voorbij. Ze rieën richting zuiden door een zier van Franse korenvelden. Uit de boksen klinkt muziek. Op een cassettebandje zingt Jonathan Richman met een mit. Circus Cognard kunt voorbij. Ze rieën richting zuiden door een zier van Franse korenvelden. Uit de boksen klinkt muziek. Op een cassettebandje zingt Jonathan Richman met een mit. Ze gunt vuur en kieken neemt niet om. Alles wat er nodig is, zit in deze bus.